Goedemorgen, goedenavond, Fouwan Karen, Arki DC. Uka Arki, doa lang wa mo ka Arki, dis na gewoon een laatste video voor afverkiezing 2020. Mensen, is er een man. Allemaal hebben keuze, sa awamiki. Maar mi al echt gewoon zijn uit. Dit zijn uitgelekte informaties, toch? Volgens Sepsa. Moet je even terug, go in het verleden. Verleden moet je altijd nemen om het heden te kunnen bepalen. Doe eens even. De Binnenlandse oorlog in Suriname zal vinden plaats. Ja? Nooit ete in mijn Libi, mijn jere, dat hij was maar die vet tegen een staat en die brengt schade toe naar een staat. Ik kom in a politiek. Never nooit meer dat in Goron Tapo. Ja? Never nooit. Maar goed, het is gebeurd. Gedane zaken nemen geen keer. Maar wij als volk kunnen dat wel een keer geven. Door in principe af te straffen. Weg ermee. Omdat hij, wat fit tegen een staat, die bereid hoe fit baka tegen een staat, nu zo tegen een volk. Wat je fit tegen een staat, je fit ook tegen een volk. Hoe is er dan? Maar goed, meneer Ronnie Brunswijk heeft op zijn manier en zijn bevindingen heeft hij een oorlog, gestart tegen de staat Suriname. Oké, goed. En daarvan hebben bepaalde mensen misbruik gemaakt. Door deze jongen verder te voeden en te misbruiken. En wie zijn ze? Dezelfde mensen. Ik ga die namen straks noemen. Jullie weten het misschien al. Maar dan moet hij geen no de baka. Logo. De man doet vredesakkoord in het binnenland. De man, go look op YouTube, mi potting. De man doet vredesakkoord in het binnenland. Ja, ze hebben een fles wijn meegenomen. Maar ze hebben te veel water bij de wijn gedaan. Toch? Of de verkeerde wijn gebruikt. Maar niks de fout. Look op hij fout. Die man krijgt macht in het land. Anders Amanobe zegt teken een vredesakkoord. Onder bepaalde voorwenselen Amankong. En zij geeft voorwenselen die overal ter wereld zouden gewoon gaan gebeuren. Maar in Suriname alleen. Ja. Dus deze partijen die nu willen komen via PNPS. Die hebben geen gevoel voor de staatsveiligheid van Suriname. Ze hebben geen gevoel voor de veiligheid van de burgers. Ze hebben geen gevoel voor eigen bewustwording, zal je maar doen. Ja? Oké, volgende, look eens even. De man, aan kon je regering, aan op een politieke partij. Heel veel mensen weten wat er een beetje is gebeurd. Zo'n positie, Ronnie Besugu, eerst minister van Justitie, dan Spusi Skoutu, dan doet dat. Anoluk. Oké, aan op een partij. Succes. Ja? Van niets iets geworden. Meneer Bleeman, meneer Jensaman. Maar die man heeft het duidelijk gezegd wie achter hem stond. Nederland, NPS, de VAP. De man dat bij de bak amang, zijn bij voede amang. Voor kan godoro na een wandade. En dat is revi de man bij schoof kier bouten sukba. Ja, dat is revi. Door middel van voor Mekroni Brunswijk kan kier bouta. Dat ben ik bij je zitaki. De man wana kenki in a kondre. Dat ben ik bij je zitaki. De man make a volk pina. A man maak op a volk ai. Ja? Vanaf dat we kan begin zitten, Suriname. Dat we make de man is kong oranje. Ze gaan ons brood geven. Maar het zullen stenen zijn die we zullen eten. Maar daar kom ik nog op terug. Hoe volk heeft ze. De man tegen amnestiewet aan. Voor bescherm Ronnie Brunswijk. Omdat hij mijn vrede van me. Met Saddam Hussein altijd taki. When you are afraid for somebody, you have to eliminate him. Altijd Saddam Hussein sen you.
Toch? Luku sa de Amerika idu. Luku sa de man doen naar Ben Laden. Toch? Maar goed, we zijn een vredelievend land. Die breekt dat Amaron niet daar libi ete. Voor één kan ik mee een progressie in a kondre. En ook kan ik mee sa doe tegen a Surinaamse staat nanga de zodat die last libi. Nanga de brother nanga de staf in a binnenland die last libi. Maar to wie joyo, een stukje is gekapt. Leeflang in brand gestoken. Toch? Major leeflang. Mi pa emati. Mi no tak tum si furu. Awara kondre, alaman sap sadape. Gruwelijke dingen. Maar Ronnie Brunswijk zelf heeft gezegd in zijn YouTube, hij is ondersteund geworden door dezezelfde mensen die hem in de steek gelaten hebben. Ja? PL, sommige hardjob bij de wafde maar ook toe. Vanuit Nederland, je lijkt. Je lijkt. Toch? Hoe kunnen jullie deze mensen vertrouwen? Kunnen deze mensen terugkomen in politiek Suriname? Oké. Alilei de bout NDP ko anda mag. Sa de mij do. De mij jazz de man. Prijsopdrijvingen. So fu aman kan gwe ala pasi de mij schuf kier bout man ne leuk. Because si bom bigi obi de nangeng. Bigi sma de nangeng. Ano wan je lo man. Maar goed. Gedane zaken nemen geen keer maar jullie I have to be open now. 25 mei. De uno godoro nanga disi. Da washisa wo kisi. Say abi kaba isabi. Maar say yo kisi de yana. Oké, dan we gaan naar amnestiewet. De man tegen amnestiewet aan, mensen. Toch die de man tegen amnestiewet aan. Voor bescherming Ronnie Brunswijk. Want er was niemand anders in het land die ze zouden moeten beschermen. Want wie zou je beschermen? Nou, in de Samaza tegen staat. Dus in principe amnestie nog bij deze renang. Oké, deze Nederlandse boten ze maken gebruik van de amnestiewet die is aangenomen zelfs door sommige hardjo. Ondersteund door al deze mensen. Ja? Hoe kan dat? Wie heeft deze amnestiewet getoetst toen het parlement het wel aan heeft genomen? Heeft de PG het getoetst? Nee. Wie heeft het getoetst? Heeft de rechterlijke macht het getoetst? Nee. Het is niet getoetst. Wie is naar de rechter gegaan? Niet PL? Niet ABOP is naar de rechter gegaan van meneer de eens naar de amnestiewet, want mijn kirisma, mijn vetika staat. Niet VAP is naar de rechter gegaan om te zeggen van, nee, want meneer Keurenboe, want er niet vetika staat, want het is niet goed. Niet FPS, niemand. En we hebben één partij vergeten, die het wel misschien zou hebben gedaan, maar toch niet heeft gedaan. Dat naar NDP. No woman, no go naar de rechter voor pot amnestiewet onthold. No asma. Maar, lukusa de man die se do sranama dat de man tak de man lobuno. U share a video die samet taigono de man is no lobuno de man is wan kero no. Ala fasi de man wan kier a pres disi. Ala fasi de man wan kier a volk. De you kier a pres, you kier a volk. Maar zolang NDP kon aan de macht, prijsopdrijving. Zwart geld in het land, geen controle over valutaverkeer. Daarom ik dit rakondre no waroko nanga. Daarom ik Nederland ook to no waroko nanga NPS. Nog nanga VAP. Omdat de mannen up next voor de man onder controle. VAP presenteren een plan mensen. Oké, moet ik op plan. Volg. Sa de man do, de man is do. De man gaat rechter, lukusu mij gaat rechter jaren. In arka video vanaf begin, dat if je no verstaan moet, de arken baga. De same man die ze ondersteunen, amnestiewet, ze ondersteunen de binnenlandse oorlog. Voor je hebt kiru egisrena man. Ja. Ik ga naar rechter. Voor puro a controle valutaverkeer. Voor hora maar op onthold. Zij zei, boom, prijs ik wel ook toe. Zo mijn viering. En de goede mijn viering, omdat de lassie. Omdat de vrede, dat hij, if alle keren die kon, het wel lazy, toch?
Dat de man moest kon verklaren, ben ik me op alle amoni. Wat je een pijpbelasting over amoni, dat mij vrede. Dat mij denk je vara. Dus, dat moest gebeuren. Rechter, wat hof moest de, en een hof moest stoppen. Zo'n hof ben de, hoe toets al amnestiewet. Zo'n hof ben de. Nou, een hof no ben de. Ja? Nou, een hof no ben de. Zit zeggen de man, dat ineens zo, die apportie wang, of viering, de rechter moest stoppen, dat de man is dat de man kon kijken, is niet. Dat is dan toch dat hij heeft de toverstok. Hij heeft de toverstok in zijn broek, ja. Zat ook in mijn mars. Huh? De man is die kiro nu says nothing. Says nothing voor afschaffen van slavernij. De man horen nu wat botje voor onze mond. Dat we moest loon bakken botje voor bij kan vinden. Mi egi pa na refogi mi pa wan grong. Voor mi pe kan bouwen. Refogi mi pa wan lening voor mi pa be kan bouwen mi papa je af. Refo. Deze reden dan op boten zo kon mi pa oso di mi de ching. Ama chara gro papira kon gi mi pa. Mi pa waka baka NPS. Telek is sousol. Dan da pena na presidential paleis. Daar kan osa kanga stofutu. Ano vena gro papira. Dat suma bene ta paleis fu vena gro papira mi no taki wan mi no go so fara. Da uksa denki sa metaki. Uksa denki sa metaki. No vullen in. Dan lugo zeipsa. Nou, if VHP of NPS kon de mamus go roko samen. Of ABOP. ABOP heeft geen visie. Heeft van heel wala pankekwi. Want je gewoon bel voor dat pe jompo lekwa mocho. Ja, mine vrede taki. Ronnie Brunswijk is misbruikt. Maar hij moet boeten voor zijn daden. Hij heeft van de dag aan de dag niet berouw getoond aan het Surinaamse volk van het binnenland om te zeggen sorry voor het leed dat ik jullie heb aangedaan. Hij is niet met billen bloot gekomen om te kipchimblo. Ja? Dus de wetaki, dat umusabi sa wetaki. Suriname volk oppa u ai. Onam lukutaki Ronnie Brunswijk up money. Onam look aan money. Lukutaki, wat gaat de vooruitgang brengen in het land? Laten we samenwerken. Laten we samen gaan bundelen. Maar niet één persoon moet over deze pot beschikken. Dat is mijn advies. Dat is mijn mening. We moeten samenwerken. Suriname is van ons allen. Is niet van de Aukaners alleen. Is niet van de Saramakaners alleen. Is niet van de Indianen alleen. Is niet van de Hindistanen alleen. Is niet van de Javanen alleen. Het is van ons allen. Daarom ik ben tegen dat ik een etnisch partij kon instellen. Dat we vieren. We vieren en te we vieren mino korunu. Door Juno stomfbrede. Zolang NDP de aan de macht, prijsopdrijving. VHP kon, met tegen VHP kon eerste jaar, is om ruzie onderling te sussen. De mau jogo, want overdracht dit, overdracht dat. De mau kon een wallo, tegenspraak, tegen dit, tegen dat. Dat is 1 jaar voorbij. Zat ook dat heeft 3 jaar nodig. Nee, 3 jaar is 5 jaar, mensen. Dan zijn we uit in 5 jaar nog niet uit deze shit. Maar dan is er in 5 jaar zijn er ook geen huizen gebouwd in 5 jaar. Zijn er ook geen nieuwe wegen aangelegd in 5 jaar. Zijn er ook geen andere faciliteiten in 5 jaar. We gaan alles in moeten leveren. Wat we hebben gekregen. De infrastructuur gaat op zijn gat. Ja? Nederland wil niets van Suriname. Ja? Dus in die 5 jaar, wat gaat gebeuren? Gaat VHP zijn eigen mensen sterker maken. Je moet kijken op de kiezerslijst van VHP. Wat er allemaal staat en hoe deze regering uit gaat zien. Dat is hetzelfde tijd dat Venetiaan aan de macht was en regeerde samen met deze partij. En zo gaat het teruggaan. Ja? Iemand had iets moois gezegd. De Javaan werkt voor de Hunistaan. De Hunistaan werkt voor de Javaan. De donkere werkt voor de Hunistaan. De Hunistaan werkt voor de donkere. Maar dat zal het bij VHP niet zijn, hoor. Alla deze maar zijn longo dape. Zullen het voelen
zelfs in hun bloed, dat er niets meer te vinden zal zijn. Look hoe a coronacrisis zei kom. If de man is ben de andamag, dat is er dan bij dede. A corona bij bosko in a kondre. Look hoe ze de mai taki in a binnenland. Marowijnen. Huh? Ronnie Bruis, de Bordeaux, alle de man de mai taki, make de bottom varen. Look hoe ze psa. In je buurland, dat je want make de bottom varen. Mensen, deze regering is de enige regering ter wereld die Suriname op tijd op slot heeft gegooid. En die alles eraan doet en zal doen om zijn mensen te voeden zoals het moet en zoals het kan. Bisap tak ome man otaki a video's naar rommel sama die se taki. Nee aan een rommel met jaro way back. Samsa. Suma voor in Suriname in de politiek. Go naar rechter. Stop a amnestiewet. Suma. Want abe moest toets ook te door een hof toch? De Surinaamse wetgeving heeft alleen maar reglementen. Bepaalde plekken. Nooit de regeringen van tevoren pot wetten en de maar publiceren, maar de maar bekrachtigen, man. De maar pot reglementen die je altijd kan vertrappen. De man dat nooit je nou doet, nooit je zou doen ook toe. Jong geleerd is oud gedaan. Dat dan die je broer je nou doen ook toe. De man is aan de macht, dan ga je nu pas zien hoe kinderen ouders zullen gaan pinaren. Ondervoeding of in de plaats. In dat tempo finishan abed de sokoba. Be luku paramaribo. Luku waterkant. Bijna omreiseren be wasgon naliba. Nang een herkram. Maar we zoeken pa monigo. We zoeken pa monigo. We luka monigo drapa in se. Jere. Go luku pa monigo. Alla de man se abra den broodje. Pa monigo. Die weide bos met de bezige bouwen eerste broodje. Anabe mag. NPS potis man strati. Bouw brug, woonja brug met brood. Huh? Die eerste protest met beginnen maar bij hit de scoren op. Jammer genoeg mina mensen hebben bij de bij. Voor podem China scoren we worden benaderd door NPS. Geen brood, geen school. Ik kan het zeggen ja. Alzelfde man die voor NPS die de man pot guastrati. Alle de man voor vakbond. Benader uno voor technische school. Voor poordes man als de China scoren. Voor geen brood, geen school. Geen brood, geen school. Huh? Zeg maar, André. Dus, Brian Assa. Mine tak poepen. Mine tak rommel. Zeg maar, André. Hoe daar ai. Deze mensen zijn geen pantoffelhelden. Maar die zullen jullie allemaal verneuken. En verneuken, neem ik toch verneuken, dan is zwaar verneuken. Het enige wat ik wil zeggen, 25 mei mensen. Toch? Hier is er een bevolking. Alle regeringen maken fout. Maar als jullie stemmen voor VAP, geven jullie VAP 5 jaar. En nadien zal VAP jullie allemaal chanteren. Want ze zullen niets doen om jullie te beschermen. Dat als jullie niet tevreden zijn over 5 jaar, jullie dit gaan horen wat ik nu zeg. If u stem, a koers ik go omhoog, want de no pot a controle valuta verkeer. Nooit. Dat betekent dat je op vrede voor stem die want de partij, de autori voor Irak. Bij Saddam Hussein be beslis dat je de UN kan go stem die want de partij. No so assistent voor Erdogan naar Turkije. Ugo luku se sasa metegunu. Dus if you go stem die want de partij, dat je pina baka 5 jaar. Want sa de mau do, dat de mau krema koers go log toe. Ja? Dus er is nooit een wet gekomen om Surinamers te beschermen. En nu dat deze regering Surinamers wil beschermen, dan wordt het niet in acht genomen. En wat gebeurt er nog meer? Bouterse heeft met zijn partij deze mensen laten onmaskeren. Mensen, we hebben schuldige pres. Dat ik naar enge heakoers. Maar hij heeft ze laten onmaskeren en deze mensen zijn zwaar daarin getrapt. Die aman kondigt een wet aan. Bam. Prijs begin saka. Om een man begin jumpo. Recht de bangi allemaal jumpo. Bop, bop, bop. En hij lukt. En ook kan. Die zie dat hij. Zou de man doen. Ze zijn er lekker daarin getrapt. Ze hebben zichzelf laten zien. En ze hebben zichzelf ontmaskerd.
Wat hebben ze gedaan? Wie heeft het weer gedaan? NPS-VAP, de Mangwa-rechter. Samsa, rechter wordt hem onthoofd. Dus, wat gebeurt er? Koersen gaan weer omhoog. Dus hun zitten achter het kapotmaken van onze SRD. Hun zitten erachter. Niemand anders. Hun zitten erachter het kapotmaken van onze SRD, het devalueren. Door die koersen op te drijven in het land. Brief sametei Redman Fayataki. Sumano wani no bribi. Maar sametei die is de laatste kans sametei Ugo volgen sa Redman Pota YouTube.